Hielpen iedereen slag om een plakje te krijgen op een nationale lijst van immaterieel erfgoed in Nederland. De plaatsing is een opstapje naar een plak op de internationale lijst van de UNESCO. Het gaat dan om zaken als de Hielpertaal, de schilderkunst en de Hielperklaringen. Er komt mogelijk een ruchtelijk onderzoek naar de opstapte directeur van Caparis, de Freze. Dat kwam juist naar voren in een keerkomsten van alle belutse partijen. Wilco de Freze is opstapt omdat de belutsenwijzer zo bij belangenverstrengeling. Ze zou er maar zijn eigen bedrijf mensen bij Caparis van het werk geholpen hebben, het is een vergoeding. De Kuijer-Alversterrentocht is weer begonnen. In de Harmonie in Ljouwt wie vanmorgen om 7 uur het startschot van de 66e editie van de jaarlijkse Kuiertocht. De tocht wordt 5 dagen. Er doen meer dan 700 kuierders mee. Er ben ik 250 kuierders die maar 1 etappe rennen. Het fietsersboen wil meer omdenken van fietsende ouderen, omdat die kwetsbaar er binnen. Op dat komt het heel iets meer fietsende ouderen. Horen verkeersdeelnemers moeten er meer rekening mee houden. De campagne Vriendelijk Verkeer gaat Joert van start. Joen en vannacht is het meest bewolkt en het regent. De temperatuur zakt naar een graad stolven. Morgen is nog wat zinnen. Middags is het buiig. Het wordt tussen de 16 en 20 graden. Er stiert dan een vrij krachtige zuidwestenwind.